In de vroege zondagochtend is een 23-jarige man doodgeschoten aan de Rooseveltweg. Dat gebeurde nadat het slachtoffer en de vermeende daders kort daarvoor een heftige ruzie hadden gehad in een nabijgelegen nachtclub. Eenmaal buiten ging de ruzie verder met de schietpartij als gevolg. Ambulancepersoneel was snel ter plaatse, maar kon niets meer doen voor de man. De politie heeft bekendgemaakt dat het slachtoffer Richently Bernardus is. Het betreft de eerste moord van 2020. In verband met de moord op de 23-jarige man zijn gisteren al 2 personen aangehouden. Gistermiddag rond 4 uur is in de Bassora Pretuweg een 17-jarige jongen opgepakt. Die is geboren in de Dominicaanse Republiek. Hij was tijdens de vechtpartij voorafgaand aan de moord gewond geraakt. Rond 5:30 is in de Heersstraat de 20-jarige Curaçaose Nicole Leek opgepakt. Ook zij wordt verdacht van betrokkenheid bij de moord. In de afgelopen jaren is Leek al verschillende keren in aanraking geweest met de politie. Het Curaçao Medical Center kan nog niet optimaal gebruik maken van al haar operatiekamers. Dat heeft onder meer te maken met een gebrek aan anesthesisten. Dat meldt de Extra vandaag. In een brief aan de specialisten die gebruik maken van de operatiekamers wordt om geduld gevraagd. Zo moet er voor sommige operatiekamers nog materiaal worden besteld. Het nieuwe ziekenhuis opende op 15 november haar deuren. Fuikdag is dit jaar volgens de autoriteiten relatief rustig verlopen. Dat heeft de kustwacht laten weten. Er zijn in totaal 4 personen aangehouden die zich niet aan de regels hielden. Eén daarvan was een vrouw die zoveel had gedronken dat ze niet meer kon communiceren. Ook zijn 2 boten en een Sea-Doo in beslag genomen. De eigenaar van een van de boten beschikte niet over de juiste papieren. Voor een groep van zo'n 30 Nederlandse toeristen is Fuikdag gisteren op een hele nare ervaring uitgelopen. Via een website had de groep bij Fuikdag Experience voor €375 per persoon een geheel verzorgde dag met boot, eten en drinken betaald. Maar gisterochtend was er niemand op de afgesproken plek en bleek de groep te zijn opgelicht. De mensen hebben aangifte gedaan bij de politie. Morgen begint op Curaçao het Interparlementaire Koninkrijksoverleg IPCO. Belangrijke onderwerpen zijn onder meer de ontwikkelingen in Venezuela en de opvang van ongedocumenteerden uit dat land. De bijeenkomst met volksvertegenwoordigers uit Nederland, Curaçao en Aruba duurt tot vrijdag 10 januari. De parlementariërs uit Sint Maarten zijn dit keer niet aanwezig in verband met de verkiezingen op 9 januari. De Curaçaose brandweer moest dit weekend zowel op zaterdag als op zondag een grote brand in de buurt van Sabana Hundu blussen, omdat onbekenden brand in de Mondi hadden aangestoken. Het X-team van de politie, het team dat zich bezighoudt met milieudelicten, onderzoekt de zaak. Gisteren moest de brandweer ook naar de bekende kledingzaak Levi's Store in Punda, nadat er rook uit de winkel naar buiten kwam. Het bleek te gaan om een zware binnenbrand, de brand kon snel worden geblust.